Hi mensen, ik sta hier met EM. EM. Ja man, mensen kennen me. Hoe vind je die man? Is het gezellig? Ja man, dat wel man. Ja, hoe kom je hier? Hier zo, gewoon door een vriendin van me man. Door je vriendin. En tot nu toe? Bevalt me wel man. Ja? Oké, dat is goed man. Ik heb 3 vragen voor jou. Een paar vragen in ieder geval. De eerste vraag is, vind je dat dames op jongens mogen of kunnen afstappen? Dames op jongens afgaan. Ja. Tuurlijk. Als stel voor een dame vindt jou leuk dat ze jou op gewoon... Vraag bijvoorbeeld. Ja? Dat ze mijn nummer vragen of iets. Ja, gewoon naar je toe stappen. Hey, mag ik je nummer? Of ik vind je leuk. Ja man, gewoon stabiel. Dat kan? Ja man. Waarom doen dames dat zo weinig, vind je? Ze voelen zich te veel. Ja? Ze voelen zich echt te veel. Maar als wij dat doen, voelen we ons te hoog? Nee, kijk, hun verwachten dat voor ons, snap je? Laat me dat zo zeggen. En we verwachten dat. Heb je wel eens meegemaakt dat een dame op jou is afgestapt? Ja man. Jij? Ja? De dame naar mij is gegaan toch? Ja ja. Zo, sterk man. Wat was dat? Feesten man. En gewoon random iemand, dame, je kende haar niet toen? Ja man. Nou, zij kennen mij dan man, via social media en die dingen. En zo. Wat zei ze dan? We vroegen gewoon, ja, jij bent toch die van TikTok, jij bent toch die van Snapchat. Jij ging daar dansen toch bij die feest. Ik zeg ja, en daarna, vanuit daar komt die gesprekken toch. Lekker man, lekker. En toen? Hoe is het geëindigd? Gewoon dan, ze vragen mij Snap. En toen, waar zijn jullie? Sterk. Dat is goed man. Nog volgende vraag. Stel voor je zit in een relatie met een meid. Je valt op dames toch? Ja, ja. Oké. Je zit in een relatie met een meid. En ze ontvangt berichten van andere boys. Vind je dat zij jou dat moet vertellen? Ja. Ja, waarom? Uiteindelijk spreek ik de waarheid toch? Wat zeg je? Uiteindelijk spreek ik toch de waarheid. Hoe bedoel je? Bijvoorbeeld, dit is ook nog echt real talk hè. Mensen dachten dat ik gay was en zo. Terwijl ik niet gay ben. Broer, je mag lachen, maar echt. Oh. Waarom dachten mensen dat? Omdat ik ging dansen man. Ik begon met dansen, mensen hadden niet veel verwacht dat ik ging dansen en die dingen toch. Dus ik begon met dansen, mensen denken van, hé, je bent gay en zo, bla bla bla. Je weet toch, dormitory, zulke dingen. Vanuit daar zo, waar we chicks gingen afstappen op mij, ze dachten ik ben gay en zo. Terwijl dat niet zo is, je weet toch. Oké. Maar die vraag die ik stelde, misschien heb je de vraag niet helemaal begrepen. Als jij in een relatie zit met een meid en zij ontvangt berichten van boys van haar. Nee, gewoon van intieme berichten. Wat bedoel je? Ze ontvangt dickpics, weet ik veel, over schatje, wanneer gaan we chillen, dat soort dingen allemaal. Jouw meid hè, ontvangt die berichten van boys, van haar ex of van boys van Scoro. En zij vertelt jou niet. Of vind je dat zij jou dat moet vertellen? Ze moet mij wel vertellen man. Waarom? Dan ben ik op de hoogte. Stel voor ik ken diegene via of zo. Wat heb jij in die, en dan? Wat ga je dan mee doen? Hem aanspreken? Hem aanspreken? Ja, diegene die dat stuurt. Oké. En zij gaat verder in die gesprek. Zij voert gewoon gesprek met diegene. Dan is het einde verhaal man. Geen relatie? Ja man. Waarom? Dan vind je het eigenlijk wel leuk wat hij allemaal stuurt toch? Maar het is alleen een gesprek. Nog steeds. Gesprek is nog steeds vreemd gaan, vind ik dan. Ja, Oké, dus gelijk vreemd gaan is gelijk klaar voor je. ja man. Even nakje en dan gelijk is uit. Ja man. Afscheid, Ja seks. man. Dat is goed man. Derde vraag. Je woont samen met de chimeid. Jullie gaan samen wonen. Ze komt bij jou wonen. Of nee, sterker nog. Jij gaat bij haar wonen. Vind je dat jullie die huur moeten verdelen? Ja man. Ja? Jawel man. Is haar osso hè? Is haar awesome man nog steeds man. Ook al kom ik bij haar wonen, ik vind nog steeds dat we die huur moeten verdelen toch. Want uiteindelijk wil je opbouwen tot huisje boven je beestje, weet je toch? Hey, gentleman man. Gay man. Nee, wat. Hey, wat is je promo? Wat wil je promoten? Ja, iedereen moet me volgen op TikTok, je weet toch? Opkoming MC, opkoming organisator, je weet toch? Wat is je TikTok dan? AY3KO.EM. Snapchat is privé met dubbel V, laagstreepje EM. Sterk man, maar je danst nog steeds en zo. Wat doe je op TikTok? Ja? Vinden mensen dat niet raar dat je op TikTok danst? No, niet op TikTok, maar gewoon op feesten, afro en zo. Oh, oké, op die manier. TikTok, Ja. Wat doe je dan op TikTok? Mochten ze zelf daar gaan checken man. Oké, is goed man. Ja, is goed, man. Thanks man. Ja, rustig man. Ik sta hier met. Nathan. Hoe? Nathan. Nathan. Ja. Ai, is goed man. Wat vind je van vanavond? Gewoon rustig, ben er net. Je wilt toch even kijken wat is. Hoe kom je hier terecht? Gewoon, ik was met mijn zus hier gekomen. Auto, gewoon rustig. Oh, je chillt met je zus? Ja man, gewoon rustig toch. Relax man. Is goed man. Ik heb een paar vragen voor jou hè. Over relatie. Eerste vraag is, vind je dat dames op jongens kunnen of moeten afstappen als ze die boy leuk vinden? Ik vind, het hoeft niet, maar je weet toch, kan wel. Als je iemand leuk vindt, gewoon erop afstappen. Snap je? Andersom is dat ook, snap je? Dus, ja. Dat is gewoon normaal dus. Het is gewoon normaal.
Heb jij dat wel eens meegemaakt? Ja. Ja? Ja. Wat zei ze dan tegen jou? Gewoon, ze vroeg of ik een vriendin had. Ik zei nee. Daarna zei ze, mag ik je snap? Ik zei ja. Dus gewoon dat. Waar is dit gebeurd? Rotterdam man, Zuiderpark. Gewoon in een park, ze stapte op je af. Nee, maar gewoon op een vissa gewoon. Ze kwam naar me toe. Ze vroeg of ik een vriendin had. Daarna, ja, gewoon of ze me snap mocht. Dat was het gewoon man. Leuk man. En toen? Daarna? Toen, gewoon mijn snap gegeven gewoon. En ja, gewoon dat man. Nu huisje, boompje, beestje met... Nee. Niks meer geworden? Nee man. Helaas man. Ik heb een tweede vraag. Oké, je zit in een relatie met die meid. Stel wel, die meid heeft je Snapchat en jullie takkie. Maar je komt er, zij ontvangt intieme berichten van boys. Dickpics of schatje, kom chillen. Vind jij dat zij jou moet vertellen? Dus, ik ben in een relatie met haar en zij krijgt dickpics en zo. Oh ja man, ik vind het wel een beetje van, je moet me wel zeggen van, ik krijg dit soort dingen. Maar wat ze ermee doet ligt aan haarzelf, snap je? Ze moet me wel wenken van, je toch? Wat vind je dat door de beugel kan? Wat vind je van, zulke gesprekken kan je of mag je met boys voeren? Gewoon normale gesprekken, gewoon van hoe gaat het, ja dit, dat, hoe was je dag? Gewoon normale gesprekken, maar geen intieme dingen, snap je? Geen, hey, wanneer zie ik je weer, ik heb je gemist, dit, dat en zo. Wat vind je van, oké, nee, onze relatie is klaar, dit kan echt niet. Wat bedoel je? Wat voor berichten ga je helemaal niet accepteren? Oh, als ze komt met, ik mis jouw stem, ik mis dit van jou, ik mis zulke toren. Toch van die rare takjes en zo, toch? Snap je? Er zijn, ja man, gewoon rare takjes man. Als je een beetje zeg maar heet gaat praten met iemand, dan is het gewoon klaar man. Dan is het klaar, oké, is goed man. Oké, jullie hebben een gelukkige relatie. Ja. Jij gaat bij haar wonen. Ja. Wie moet de huur betalen? Zo. Ja, ik ben daar nog lang niet, maar gelukkig niet, maar ik denk, ja, ligt eraan. Ik zeg heel Nog tijd om te sparen. Ja, nog tijd, maar ligt eraan. Als jullie samen ervoor kiezen, allebei samen één huis, snap je? Dan allebei, snap je? Maar ik zou wel bijvoorbeeld de huur op mezelf willen nemen, gewoon is mijn osso gewoon, ik heb de huur op mezelf. Als er dingen gebeuren, weet ik van, ik kan niet uit worden getrapt en zo, snap je? Oké, maar dat is jouw osso. Ja. Maar jij gaat bij haar osso. Ja. Je kan niet zomaar alle rekeningen overnemen, toch? Of kan dat wel? Ja, je kan gewoon die geld geven voor die rekeningen, snap je? Dat kan je wel doen. Je kan er wel die helft van die geld geven van die rekeningen van, we wonen nu samen, dus ik betaal ook de huur, snap je? Dus als zij bij jou komt wonen eigenlijk, jij vindt van, alles op mij? Ja toch, als zij bij mij komt wonen, dan alles op mij man. Boodschappen ook? Huh? Ja man, gewoon strak man. Dat is goed man. Gaan stuk. Yes. Hey mensen, ik sta met Met Tracy. Tracy. Mooie naam trouwens. Dankjewel. Oké, ik heb een paar vragen voor jou. Hè, jij? Ik heet Dio. Hey Dio. Ja, we zijn gebroeders Wolf samen. Nice. Oké, een paar vragen voor jou. Ja. Vind jij dat dames, we zijn 2022, als ze een jongen leuk vinden of een man, op diegene kunnen afstappen of mogen afstappen? Ah, zeker. Maar dat heeft niks met jaartal te maken, man. Ik vind gewoon als je iemand leuk vindt. Maar ik bedoel, vroeger kon het niet of Nee. gebeurde het of heel weinig. Nee, ik vind ja, zeker. Dat kan gewoon, man. Ik doe het zelf niet, want ik ben best wel. Waarom niet? Ik hou niet van afgewezen worden. Dat durf ik niet. Dus als ik zie dat er interesse is, dan zou ik het wel kunnen. Maar als ik zie dat het er niet is of ik voel het niet, dan laat ik het. Oké, dus je zou het zelf niet doen. Maar ken je wel mensen die dat gewoon doen? Zeker wel, ja. Ik heb hele vriendinnen hier. Er zijn allemaal dappere dames hier, dus die doen het wel, man. Maar wanneer ga je even over die angst heen? Dat je afgewezen wordt? Laat me het zo zeggen, kijk, als ik zeg maar, met iemand praat en het gesprek gaat organisch, dan zou ik het zeg maar, wel doen en verder kunnen. Maar als ik al zie van, weet je toch, lichaamstaal en alles, dat ze niet geïnteresseerd zijn, dan zeg ik, hé, dankjewel, en dan ga ik gewoon verder. Ik heb het wel geprobeerd hoor, maar weet je toch, mijn hart zit in mijn teen dan, weet je toch. Oké. Je hebt die jongen is op jou afgestapt, jullie zitten lekker in een relatie. Uiteindelijk ontvangt hij berichten. Hij is van afstappen, zitten we gelijk in een relatie. Dat is wel. dat is Een snel. paar jaren later. Je zit in een relatie en die jongen of die man, hij ontvangt berichten van dames. Vind jij dat hij jou dat moet vertellen? Weet je wat het is? Kijk, ik zit niet echt. Ik heb bijna nooit relaties. Maar ik vind als ik in een relatie zit, dan heb ik vertrouwen in iemand. Dus als hij berichten krijgt, dan hij weet hoe hij daarop moet reageren. Hij hoeft mij niet per se te vertellen. Maar ik ga ervan uit dat hij eerlijk is, ook naar zichzelf toe en naar mij toe. Dat hij gewoon op de goede manier reageert en laat weten dat hij in een relatie zit. Oké, als hij nou daarop ingaat, Ja, dan is hij, als ik daarachter kom, dan is hij uiteindelijk niet degene voor mij, toch? wat kan volgens jou niet door de beugel?
Ja, dishonesty, respectloos. Ja, liegen eigenlijk. Het begint al bij liegen. Want voordat je vreemd gaat, ben je al begonnen met liegen. Oké. Maar goed, kijk, ik praat nu alsof ik zeg maar, er één bepaalde relatie bestaat. Er bestaan ook open relaties, hè. En er zijn ook mensen niet monogaam. Dus als er daar afspraken over gemaakt worden, dan vind ik ook... De liegen is nog steeds zeg maar een no-go. Maar als de afspraken duidelijk zijn, dan zou je wel gewoon mogen. Dus Open relatie, kan dat? Zeker, zeker. Ja, jij bent gewoon in. Ja, zeker. Ik vind wel, kijk, weet je, we moeten niet vergeten, kijk, ik ben nu een stuk ouder, snap je? Dus je kan van iemand houden, maar je voelt je waarschijnlijk wel gewoon aangetrokken tot andere mensen. Als jullie allebei de behoefte hebben om een open relatie te hebben, jullie hebben goede afspraken, hey, I only respect that, man. Oké. Nou wonen jullie samen, de relatie gaat lekker, hij is niet vreemd gegaan, niks. Hij komt bij jou wonen, in jouw huis. Wat doen jullie met de huur? Moeten jullie de huur verdelen? Ik denk dat het persoonlijk is, man. Ik denk gewoon, kijk, ik heb ook ooit samen gewoond. Hij verdiende meer, op dat moment was ik werkloos. Dus hij betaalde de huur, ik deed de kleine dingen. Ik denk, je moet per situatie kijken wat het is voor jullie huishouden. Ik kan daar niet over één kam scheren van hoe het moet zijn. Ik vind ook niet dat iedereen één regel moet naleven. Ja, dat klopt. Ik wilde je andersom vragen, maar ik denk dat jouw mening hetzelfde is. Dat je gaat bij hem wonen. Ja, hetzelfde, ja. Gewoon hetzelfde. Nee, dat was het. Dat waren die vragen. Ja, dankjewel. Succes met jullie dingen, man. Dankjewel. Oké, sta je met? Gladys. En? Khadija. Oké, hoe komen jullie hier terecht? Hoe kom ik hier terecht? Via haar eigenlijk. Via haar. Ik zag een flyer op Snapchat. Het zag er gezellig uit. En? Is het gezellig? Ja, ik ga helemaal los, dus ik vind het leuk. Wij zijn gezellig. Maar de mensen moeten nog een beetje op gang komen. Het is gezellig. Ik zag jullie wel dansen en zo, dus... Dansen nog, maar... Weer naar voren gaan misschien en dan mensen... Roep die mensen in de mic. Ga ik doen. Als jij Ga je dat stem ik geef, ik ga. Is goed, hou ik je aan. Nee, is goed. Luister, ik heb een paar vragen voor jullie over relatie. En ik wil graag jullie mening weten. Ja? De eerste vraag is... Vinden jullie dat vrouwen, als ze een man of een jongen leuk vinden... dat ze gewoon op die jongen of een man kunnen afstappen of mogen afstappen? Ja, kijk, ik vind sowieso dat het moet kunnen. Alles kan. Maakt niet uit, er zijn geen regels erin, vind ik. Maar ik vind het toch mooier, die ouderwetse liefde, dat de man achter de vrouw aangaat. Dat is mijn mening. Het mag, alleen ik persoonlijk zou het niet doen. Jij zou het nu. En jij? Ik zou wel afstappen op iemand. Ben je eens gedaan? Nee, nooit gedaan. Ik kom net uit een relatie van 10 jaar. Dus ik ben even nu op de vrijgezelle dingen. Maar ik vind, we leven in 2022, moet kunnen. Maar ik snap ook wat zij zegt. Het is wel mooi als van vroeger. Laat me zo zeggen, wat je ziet van, ik sta open, kijken, misschien gewoon een beetje hintjes geven, dan komt hij vanzelf. Maar ik vind het als vrouw zijnde, om achter een man aan te gaan, ik weet niet. Stel voor je ziet jouw droomman, gewoon jouw droomman, hè? Je ziet hem voorbij lopen of zo. En dan... Blijkbaar wil hij mij niet als hij niet tegen me praat. Dus ja. Maar wacht, misschien is hij ook bang. Kan, ja, daarom zeg ik. Daarom moet je een beetje gaan kijken, een beetje lief gaan kijken of iets laten zien van ik heb interesse. Oké, is goed. Volgende vraag. Wat was mijn vraag? Ja, stel voor je zit in een relatie en jouw man of vriend ontvangt intieme berichten van andere dames. Vind je dat hij jou dat moet vertellen? Hij hoort ze ineens te voeren, dus hij moet het sowieso niet vertellen. Hij zegt nog niks, hij ontvangt het alleen. Moet hij het jou vertellen? Dat kan sowieso niet. Je gaat toch niet zulke gesprekken voeren? Überhaupt. Als je in een relatie zit, toch? Oké, stel mensen volgen hem, gewoon vrouwen volgen hem. Schoolvrienden, weet ik veel. En hij ontvangt opeens een intieme bericht van... Hé schatje, of van hé, wanneer kunnen... Dat hij erop in is gegaan, bedoel. Hij is nog niet erop ingegaan. Dan hoeft hij dat niet te vertellen. Waarom? Je gaat zomaar dingen plaatsen in iemands hoofd. Of ik ga jaloezie krijgen, wantrouwen. Dat hoeft je niet te vertellen. Zolang hij niet sneaky bezig is, hij hun niet entertaint, dan hoef je niet te vertellen, vind ik. Oké, hij is nu erop ingegaan. Ja, dat vind ik wel dat je het moet vertellen. Ik vind soms gesprekken, ik had het net met hem over. Ik vind soms, dat vind ik meer eerder vreemd gaan dat een man dat hij ergens insteekt. Vind ik, praten met iemand is gewoon, ik weet niet, er komt emotie bij. Dus ik vind wel dat je dat moet vertellen aan elkaar. Zeker. Wat kan niet door de beugel van jou? Ja, bijvoorbeeld zit je in een relatie, praten over je shit met diegene. Dat vind ik heel erg. Ik vind dat, misschien klinkt het raar, ik vind dat erger dan dat hij echt vreemd gaat. Als je gewoon over gesprekken gaat hebben of over je, ja, elk huisje heeft zijn kruisje. Als je problemen gaat vertellen aan diegene, dat doet wel pijn, vind ik. Wat vind jij niet, dat het niet door de beugel kan? Ik vind gewoon alles wat de man verbergt, dan weet hij al dat hij fout is. Snap je wat ik bedoel? Als het niks is, dan vertel je het. Maar stel je voor, hij heeft zogenaamd vriendschap met een vrouw, waar ik niet in geloof. En hij verbergt gesprekken, dan weet hij al dat hij te ver is gegaan. Iedereen weet gewoon zelf waar die streep is, denk ik. Snap je wat ik bedoel? Je weet precies wat wel en niet kan, als mens. Nou, de financiële gedeelte. Jullie gaan samen wonen. Hij komt bij jou wonen.
Wie moet de kosten betalen? Waar hij ook komt. Sowieso gaat hij niet bij mij wonen, want hij moet zijn eigen huis hebben. Nee, grappig. Nee. Maar de man, kijk, daar ben ik ouderwets in. De man betaalt alles. Weet je waarom? Hij is het hoofd van het gezin. Als hij ooit een belangrijke keuze maakt, luister ik naar hem. Stel je voor, we komen er niet uit. Als ik betaal, gaat hij naar mij luisteren. Dat wil je niet, toch? Dus betaal gewoon alles. Dat wil ik niet. Aan de hand. Maar het is jouw huis. Dus jij gaat alle rekeningen opeens naar hem toeschuiven. Hij is gewoon de man, hij betaalt. Het is gewoon, weet je toch, in mijn cultuur tenminste is dat gewoon zo. En ik volg gewoon mijn cultuur. Wat is jouw cultuur dan? Uit in dit geval. Wat is jouw cultuur? Ik ben Albanese. Oké. Wat vind jij? Ik heb zoiets van, als hij het goed heeft, dan moet hij wel alles betalen. Maar als hij het niet goed heeft, dan gaan we let's go Dutch, dan doen we alles splitten. Ik heb ook zo geleefd. Nou, Ja, maar ik snap haar wel. waarom niet splitten? Ik weet niet, man. Ik vind het gewoon een mannentaak. Dan verdient hij die respect. Dan niet dat de man die... Ja, ik weet niet. Nee, een man die niet betaalt verdient geen respect, sorry. Jij vindt het dan pussy? Ja, ik weet niet. Wat ik al zeg, het zit bij mij gewoon erin geprint. Bij mij krijg je dat niet eruit. Kijk, tuurlijk zou ik uit mezelf ook wel eens wat betalen. Dat is het niet. Maar ik vind gewoon, de man hoort gewoon te zorgen voor de boodschappen, de huur. En dan alle extra's kan je gewoon zelf kopen. Je kan hem ook af en toe met iets helpen. Misschien een vakantie helft betalen. Maar ik weet niet, dan voor wat ben jij de man? Snap je wat ik bedoel? Dan zijn we hetzelfde. Kinderen maken. Man en een vrouw zijn gelijkwaardig, maar ze zijn niet hetzelfde. Snap je? Tenminste. Ja. Is een beetje dubbel. Ik snap haar heel goed hoor. Maar ja, weet je, het is wat het is. Ik ga niet iemand afrekenen als hij het niet goed heeft of zo. Ben je ook Albanese? Nee, ik ben Marokkaans. Oké. Totaal 2 verschillende culturen dan. Maar we zijn wel beste vriendinnen. Wij zijn... Bij jullie, als ik het niet verkeerd heb zo, als ik luister om me heen en zo, omgeving, zijn ook mannen zeg maar, staan hoger. Die moeten ook alles betalen, toch? Of is dat, heb ik het verkeerd? Het is bij de meeste vrouwen wel. Maar ik ben niet als de standaard Marokkaanse vrouwen. Ik ga ook niet met ze om. Dus ik leef mijn eigen, ik ga mijn eigen... Als iedereen naar links gaat, ga ik naar rechts. Dus voor mij, ik ben iemand... Dat is het beste. Maar houdt, je weet toch, dan... Maar hij moet niet zeg maar van mij teren of zo. Dat is het heel vaak. Als je bijvoorbeeld, als een man het niet heeft en dan gaat de vrouw alles betalen. Maar dat is ook andersom. Op een gegeven moment, ja, dan doen mensen geen moeite. En ik moet wel zien dat jij moeite doet, snap je? Dat is het gewoon meer. Maar ik snap wel waar zij vandaan komt. Ik snap. Ik zou als man zelf niet willen dat een vrouw betaalt. Het gaat niet om het geld. Het gaat gewoon om... Je bent de man. Snap je wat ik bedoel? Stel je voor, ik ga met jou op een date. Uiteindelijk ga je tegen mij zeggen, ga je de helft betalen? Ik zou gewoon wegrennen. Niet omdat ik die geld niet heb, maar ik zou denken, wat? Ik zou om mij heen kijken, ik zou me schamen. Ik sta hier met? Leslie, Lee. Hoe kom je hier, man? Ik zag heel veel snaps, man. Ik dacht, laat me ook even komen kijken, toch? En wat vind je ervan? Tot nu toe is het wel gezellig, man. Ja, toch? Ja, toch? Is wel mijn dingetje, dit. Relax. Ja, toch? Doe je bril af, laat ze je ogen. Alle man. Mensen willen je ogen zien. Dit is moeilijk. Nee, maar oké. Ik heb een paar vragen voor jou, man. Vind jij dat dames gewoon op boys kunnen afstappen? Tuurlijk kan dat. Dat kan gewoon. Heb je dat er wel eens meegemaakt? Wel eens, ja. Ja? En wat zeggen ze dan? Vaak dus. Ja, het begint altijd met, je hebt mooie ogen, man. Ja? Ja, Zulke dingen alleen. daar begint het bij. Wat is standaard? Ja, ik kan er niks moois van maken, man. Wat zeg je dan? Wordt het niet standaard voor jou? Dank je. Ja, op een gegeven moment heb je het wel gehoord. Ja. Dus het is niks meer nieuws eigenlijk. Maar niet dat ze bijvoorbeeld, ze vinden jou leuk, ze willen iets verder. Dan alleen compliment. Nee, vaak hoor ik ook wel, jou weer bent gezellig, maar energy, je weet toch, ik ben die dansieboy toch. Wel overal aanwezig gewoon. Chillen, gezelligheid. Dus dat hoor ik wel vaak ook. Jij chillt dus met dames eigenlijk die gewoon zulke dingen durven. Ik chill niet met dames. Ik hou van gezelligheid. Oké, man, oké. Volgende vraag, man. Je zit in een relatie? Ja. Nee. Oh. Ja, Je zit in een relatie? Ja. En jouw teammate krijgt intieme berichten van boys. Ja. Vind jij dat zij jou dat moet vertellen? Intieme wel. Daar ga je wel vanuit. Ook al reageert ze niet? Of als ze krijgt een dikpik, moet ze jou dat zeggen? Het zou wel fijn zijn, zeg maar. Misschien ken je die boy of zo, je weet toch? En als zij terug reageert, Dat zou wel raar zijn. zou jou uitmaken? Niet per se, maar ik zou wel vragen, misschien zit er wat meer achter. Dan zou ik wel vragen van Vakka, je weet toch? Wat kan echt niet door de beugel, volgens jou? Hoe bedoel je? Qua berichten. Qua berichten. Als het echt wat je zegt, als je intieme berichten krijgt en het gaat gewoon heen en weer. Als dat echt doorgaat, dan ga ik wel... Ja, Wat ga je tegen haar zeggen dan? ja dan ga ik me wel afvragen van Vakka, wat is die Tori? Is het langer gaande?
gebeurt het vaker, weet je toch? Oké, man. Hey, Poko, ik had nog een vraag, maar Poko is te erg, man. Ga genieten, man. Rustig, man.